En we hebben vandaag u mogen ontvangen, de nieuwe minister van Volksgezondheid van het land Aruba, om haar kennis te laten maken met ons mooie ziekenhuis. Het ziekenhuis wat er staat voor de bevolking van Aruba, maar ook voor alle mensen die hier op bezoek komen. En we hebben eigenlijk kennis laten maken met alle faciliteiten, hoe groot zo'n bedrijf is, hoe belangrijk we eigenlijk zijn voor de samenleving, hoeveel mensen er werken, 1300. En dat we elke dag opnieuw klaarstaan voor iedereen die onze zorg nodig heeft. Onze quote is altijd nog zijn partij. We zijn er altijd. En ik hoop dat we dat hebben goed kunnen overbrengen. Ik ben heel erg blij dat u vandaag hier bent, dat u ons heeft gezien, dat u de mensen heeft ontmoet en dat u ook weet wat er bij ons speelt, wat er goed gaat en wat er ook soms beter kan. We weten dat we soms last hebben van lange wachttijden of dat mensen moeten wachten omdat het druk is. En we hebben neergelegd waardoor dat komt en ook hoe we dat hopelijk met elkaar kunnen oplossen. Maar onze toekomst, die niet alleen hier achter mij staat, maar ook voor ons ligt, is dat we willen blijven werken en toewerken aan een heel mooi ziekenhuis voor ons prachtige eiland. En ik denk dat we dat met elkaar ook verdienen en dat we met elkaar ook echt de hand kunnen schudden om daar aan te kunnen gaan werken. Ik heb er alle vertrouwen in dat we dat samen gaan doen. En ik ben ook heel benieuwd hoe we de komende tijd met elkaar alle ontwikkelingen die ons eiland nodig heeft samen in kunnen gaan. Nossa raia bom vista de Kiko tá comigo bebê de hospital, hobby importante para nosso país, como tinha bom hospital e com maneira nós também tinha projeto também de renovação e ampliação do hospital, com mas queda contento de ter que pronto ele queda finalizar, com nós por a mira e câmara não, prensa por a tomar shots de nang una ko bota mira ko nanta comparável com o hospital na outro país, dus mas queda hopi pleased, hopi contento de o que sei. Sin embargo, tem hopi reto nan também, reto nan de saúde, nós tem vergrijzing no nosso país, dus processo de conhecendo nan tá envelhecer mais e mais, nós tem malês nan crônico, nós tem também nós tem vírus nan e tá hopi importante ko tour actores não de cuido por trás junto para assim nós podemos lo melhor. Então, me te quero que planos de hospital tá hopi ambicioso, maneira como me tá contento também com bota bisa posta não kawardo abridos com dokter persona não kuta bem para spoedeisende hulp e enviar com no tempo bij não, pero na mister diz de huisarts kuta word atendi a woki seita também na facilidade que tem de imsam também tine e me te quero que sakita bom adelanto nós temos barra e wachtlijsten não seita hopi importante com cidadão não ora bobira malo como não tem que guardar para chegar seca dokter of seca specialista dus zij te reto ko amiting awoki também como minister para junto cultura e actores não den cuido para nos poder na isaki para nos pone e paciente hopi central para nos potraha com